Deze dag is vooral bedoeld om mensen inzicht te geven van wat ondergrondse infra inhoudt. Hey, van harte welkom vanochtend. En vandaag gaat het over ondergrondse infra, maar gaat ook over verduurzamen en over duurzaamheid. En duurzaamheid begint bij jezelf. Dus los dat we vandaag heel veel over techniek hebben, hebben we ook echt veel over duurzaamheid. Eerste vraag. Hoeveel kilometer kabel ligt er nou in Nederland? Want het is heel simpel, hè? ProRail verbindt, verbetert en verduurzaamt. We verbinden mensen, steden, bedrijven. Maar als die kabels, als die niet al onze systemen zouden verbinden, dan zouden we vandaag geen trein rijden. Hè? Geen goederentrein en geen reizigerstrein. Nou, verbinden, het is een vrij kleine wereld, dus ik ken ook heel veel mensen. Het is ook leuk om weer oude gezichten te zien. Dus ik vind het ook altijd een soort reuniedag. Dus ja, je ziet wel, als je elkaar tegenkomt, dan kun je beter met elkaar samenwerken. Dit is toch het samenkomen van het hele wereldje met betrekking tot ondergrondse infra. Dus ja, daar wil ik bij zijn. Het aspect verbinden voor mij is het elkaar opzoeken, samenwerken. En dat is ook het mooie van deze dag. Je ziet ook partijen die samen hier iets presenteren. De circulaire economie gaat ervan uit dat je eigenlijk het hele systeem op een andere manier nog een keer moet aankijken. Dus hoe gaan we om met onze grondstoffen? Dus you never actually own a material, you merely take care for it for the next generation. De waarde die gewoon in jullie infrastructuur zit, in hetgene waar jullie dagelijks mee bezig zijn, die is natuurlijk ongeëvenaard. En ik weet niet hoeveel verborgen ondergrondse infrastructuur er ligt, waarvan we de waarde niet eens weten. Wij verlenen ook diensten in de ondergrondse infra. We zijn bezig met innovatie. En het was vandaag ook een hele innovatieve dag. Ja, dan loop je ook allemaal mensen door elkaar, verschillende soorten mensen. Ik zag de directeur, maar ik zie ook mensen die gewoon buiten graven, weet je wel. Nou, dat vind ik eigenlijk wel mooi dat dat op één zo'n plek bij elkaar komt. Ja, dat je nieuwe dingen ziet, nieuwe technieken. Maar vooral ook dat alle mensen elkaar leren kennen. Belangrijk is gewoon een stuk samenwerking en korte lijntjes. Onze oplossing. Dus in principe een ronde, gewoon een cirkel eigenlijk, met daarin gewoon een borstel. We wilden graag een uitklapbare soort van laadklep. Het duurzame is dat wij meer circulair gaan denken. Niet alleen alles in het spoor leggen, maar ook zorgen dat iets herbruikbaar is. Duurzaamheid is voor mij eigen verantwoordelijkheid nemen. Duurzaam ontwerp is rekening houden met een toekomstige ligging. Dus niet alleen we moeten een tracé van A naar B, maar is het tracé wat je ontwerpt ook hetgene wat toekomstvast is. Welkom bij de demo/workshop Spiegels en Kralen. PIVO is eigenlijk het programma informatievoorziening ondergronds infra. Wat ik heb gezien is dat we eigenlijk het allemaal over hetzelfde hebben. We willen data delen, we willen elkaar informeren. Nou, ik krijg vooral mee waar we nog wat kunnen verbeteren met elkaar. Concurrenten onder elkaar gaan lachend staan, lachend met elkaar te praten. Dus ik denk dat dit een belangrijke dag is. Dat mogen ze jaarlijks doen.